De koeken en koffies zijn klaar bij de wegwijzer in Kolmerpomp. Voor het eerst in 2 jaar kenden ouders weer bijna komen in de squallen. En daar hebben de harten en mem wies mij en het is ook nog gezellig. Dat zie je hier ook om je heen, je ziet de ouders bij elkaar. Nou, en dat bindt een dorp tot elkaar. Dus een school is hartstikke belangrijk. Hi, ik ben Marja. Directeur Marja Putman jitte de ouden welkom. Zo kan ze direct in de kunde komen, want het is haar eerste dag. Ja, leuk om je ouders gelijk te zien. Op mijn andere school start ik midden in de coronatijd. Dus dat heeft even geduurd voordat ik alle ouders leerde kennen. Ja, en nu zie je ze gelijk. Dus dat is wel een heel andere start die je dan hebt. De leerkrachten vinden het waardevol dat de ouden weer in de squallen komen maaien. Vooral dat de ouders haast meer wat op squallen betekenis kennen. Want dat hebben we vooral mist. Dat ze de bij op squallen brengen, maar daar verhoort het voor mij net zo vol van en voor u is ik net zo vol. Maar wel dat ze straks weer helpen kunnen bij creëren, bij lezen. Dat is wel heel erg mooi. Doordat de harten en mem de ouderen hier minder vaak op squallen kwamen, is de blutsen niet achteruit gaan. En we moesten al zelf regelen, die oudergesprekken moesten natuurlijk op afstand. En je hier natuurlijk heel weinig contact met ouders. En nu is het zo dat we laatst hopelijk weer wat meer betrokkenheid bij ouders krijgen. Ja, ik denk juist op de kleinere scholen is het van belang dat ouders even op de school kunnen zijn. Want anders verlies je het contact met elkaar. En, op grote scholen misschien ook wel, maar in zo'n dorp is het toch anders. Wiels de bern alweer hut onder slag binnen, wordt er nog een bakje koffie dronken. En die ben die wie net zo van, kom op, Heid. Kist net thuis blijven. Nee, ze woont graag dat ik mee fietste. Ze vinden het prachtig mooi. En de kinderen, die gaan mooie gang en zo. Dus dat is hartstikke mooi is dat.